Recordpoging papieren slinger. VMT geen podium op de Bleek. Het is vandaag 31 mei, dit is het PDMA-journaal. John en Marian Klaases uit IJsselstein hebben donderdag in Zeist de titel Agrarisch Ondernemer van het jaar 2013 in de wacht gesleept. Ook dit jaar werd de prijs uitgereikt aan een topondernemer met passie, lef en visie. De titel staat voor vooruitstrevend en innovatief ondernemerschap. John en Marian Klaases hebben een pluimveebedrijf met leghennen en opfokhennen. De dieren zijn verdeeld over 5 locaties. Ze werken met een vrijwel gesloten bedrijfsvoering. Alle kippen komen als eendagskuiken op het bedrijf en groeien in 17 weken op tot leghen. Diergezondheid en dierwelzijn staan hoog in hun vaandel. John en Marian wonnen zowel de publieksprijs van €2500 als de juryprijs van €12.500. De juryprijs schenken ze aan Paul Kronenbergs Kantari-project in India. De publieksprijs aan het Zorghuis in IJsselstein. Ter gelegenheid van het 12,5-jarige bestaan van Kindcentrum Het Landhuis in Meerlo wordt er door de kinderen een poging gedaan om het Nederlands record langs de papieren slinger te doorbreken. Al 6 weken lang zijn alle kinderen druk in de weer met papier en nietjes om een zo lang mogelijke reeks van papier te maken. Het idee ontstond omdat de organisatie een leuke activiteit zocht bij het jubileum. En wat past er nou meer bij feest dan een slinger? Om het Nederlands record te vestigen moesten BSO en kinderopvang aan de slag gaan met een slinger van 12,5 kilometer. De kinderen reageerden meteen zeer enthousiast. Nou, zoals je inderdaad ziet, de kinderen zijn eigenlijk heel enthousiast. Vooral de eerste keer toen we het vertelden, toen werd er meteen alles moest uit de kast gepakt. Gewoon alles, want dat gaan we halen. En dat is eigenlijk overgevloeid en eigenlijk ook de hele tijd wel gebleven, het enthousiasme. In het hele dorp leeft de recordpoging. Broers, zussen, ouders en zelfs opa's en oma's zijn allemaal druk bezig om de 12,5 kilometer te halen. En om zo'n lange slinger in elkaar te zetten is ook behoorlijk wat materiaal nodig. Wij hebben, als ik eens even kijken aan papier, om iets te zeggen, we kopen allemaal die A4'tjes. 70 pakken hebben we ervoor nodig gehad, zeker wel. In iedere meter gaat ongeveer zo'n 5 slingers, of 14 van zo'n slingers in. Nou hebben we iets groter, dus er gaat minder in, dus zeg maar 14 nietjes. Dus dan komen we ongeveer uit bij zo'n 175.000 nietjes die er wel in zijn gegaan. En dan doen wij dus ook de 12,5 kilometer slingen, die doen we allemaal in zakken. Die tellen we in totaal 50 meter. Dus als wij ze zaterdag uit gaan leggen, dan is het 2 zakken is 100 meter. Kijk, een voetbalveld is 100 meter. En dan hebben we dus in totaal nu 240 zakken hebben klaar. De kinderen waren dan ook vandaag nog hard aan het werk. En na 6 weken met z'n allen aan de slinger te hebben gewerkt, weten zij als geen ander wat er allemaal moet gebeuren. We moeten knippen, rondjes maken van papier. We moeten soms scheuren omdat het te lang is. We moeten de gang meten van 50 meter het is. En we moeten nieten. Wat vind je ervan om te doen? Leuk. We moeten nieten, we moeten het opmeten en we proberen 12,5 kilometer te halen. En soms moeten we ook snijden en op het laatste een oranje ringetje eraan doen. Is dat geen saai werk? Niet echt, want je raakt er wel verslaafd aan. Ja, is het verslavend? Ja, want als je 1 nietje zet en dan nog een keer en dan nog een keer, gaat het steeds sneller en steeds beter. En hoeveel kilometer hebben jullie nu al? We zitten volgens mij al op de 11. En jullie moeten 12,5, heb ik gehoord. Ja. Is het nou nog spannend of jullie dat gaan halen? Ik denk dat we het wel gaan halen. Ik denk het wel dat we het al halen, maar ik vind het ook wel spannend, want je weet nooit of dat je het zeker haalt. Misschien is het wel net niet. Zoals je ziet staan we nu op de 10 kilometer, maar met dit erbij gaan we dadelijk naar de 11 kilometer. Dus we hebben nog een kleine 1,5 kilometer te gaan, maar ik denk dat dat toch wel moet gaan lukken. Of dat daadwerkelijk gaat lukken, dat wordt morgen om 12 uur 's middags in Meerlo bekendgemaakt. Wout Poels uit Blitterswijk is door zijn ploeg Vacances Soleil DCM geselecteerd voor het Critérium du Dauphiné in Frankrijk. Het Critérium du Dauphiné, een van de koersen in de aanloop naar de Tour de France, gaat zondag van start. Tijdens de 7e etappe moet het peloton de Alpe d'Huez bedwingen. Deze zware kool is opgenomen aan het begin van de rit.
De Tour de France start op 29 juni in Corsica. Vrijdag 21 juni is alweer de 17e editie van Venray Musicaal Totaal. Het muziekevenement ziet er grotendeels hetzelfde uit met veel verschillende amateurartiesten. Er is wel een kleine verandering in de podiumlocaties. De grote markt blijft natuurlijk, altijd een ontzettend gezellig plein, ook zonder Venray Musicaal Totaal, maar dan helemaal. Schouwburgplein en Seniusplein, alleen de Bleek gaat dit jaar niet door. Daarvoor in de plaats komt er een podium bij het moment. Waarom is ervoor gekozen om niet meer bij de Bleek een podium te hebben? Nou, dat is een combinatie van redenen. Enerzijds wat we in deze moeilijke tijden aan sponsoring en dergelijke binnen kunnen halen. Anderzijds vinden we dat ook qua schakering van het publiek het moment een leuke hoek is om erbij te pakken, ook het type publiek wat je daar krijgt. En je moet eens wat verandering doorvoeren om te kijken hoe dat uitpakt. Misschien wel belangrijk om daarbij te zeggen dat er dit jaar een braderie komt. In samenwerking met Venray Centraal, Vrij Venray. En die braderie die komt in de Grote Straat en in de Schoolstraat en dus ook de Bleek die hoek. Daarnaast komt er naast het kinderpodium ook voor het eerst een jongerenpodium. Leerlingen van het Kunstencentrum Jeruzalem krijgen de mogelijkheid om voor een groot publiek te spelen. Onlangs werd bekend dat Venray Musicaal Totaal dit jaar geen subsidie krijgt. Dit is mogelijk veroorzaakt door enige miscommunicatie tussen de stichting en de gemeente. Nou, wij hebben een subsidieaanvraag ingediend. En daar is een besluit genomen op basis van een aantal criteria. Eén is het aantal punten wat je kan krijgen voor het evenement. Daarin scoren wij prima. Het andere element is het resultaat wat je in het afgelopen jaar hebt behaald. Nou, daar is sprake geweest van een miscommunicatie over de interpretatie daarvan. Op grond daarvan is de subsidie afgewezen, zou ik maar zeggen. Daar ben ik met de gemeente weer over in gesprek. En ik heb er alle vertrouwen in dat het goed komt, want we hebben al jarenlang een goede samenwerking met de gemeente die ons ook steunt. En we noemen hun ook een partner van VNT, dus ik ga er volledig vanuit dat het goed gaat komen. Over 3 weken is het zover. De organisatie hoopt op een succesvolle editie. Pleinen vol, leuke avond ook voor de horeca, die ik ook zeker moet noemen als mensen die ons ondersteunen. En wat ik dit jaar heel belangrijk vind is dat we proberen een kwaliteitsimpuls te geven door de podia toch wat mooier aan te pakken. En nou, daar hebben we wat hulp van een aantal bedrijven die ons daarin steunen. En die sponsoren die vermelden we zeker op de website. Ik weet dat het voor de kijkers niet zo interessant is om de sponsoren allemaal op te noemen. Op de website vermelden we ze wel allemaal. En ja, ik zou bijna willen zeggen, kom gewoon, want het wordt een feestje. Tot zover dit Belema-journaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot zaterdag 12 uur 's middags. Zaterdagavond is een uitzending van De Geheimen van. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. De meteorologische lente zal morgen droog starten. Hoewel het bewolkt is, kan het kwik stijgen naar 18 graden. Ook zondag blijft het droog. Als de zon door de bewolking komt, wordt het zo'n 17 graden. Ik wens u nog een fijne avond en tot ziens.